De man uit Londen kan elk moment arriveren. Oh, en waarom weet ik daar niks van? Mijn rapport is afgerond en ik vind dat er nu snel gehandeld moet worden. Oh, en dus bel jij met de basis zonder mij erin te kennen? Ik leg het maar meteen op tafel, Joep. Wat ernst? Ik ga Londen adviseren om jou als directeur van Oktober te ontslaan. Zijn hele leven stort in en je ziet hem in het stuk omgaan of niet omgaan met al die vormen van verlies. Het is een soort Job-verhaal uit de Bijbel, maar Job wordt ook alles afgepakt. Dat God en de duivel besluiten, dus we nemen hem alles af, eens kijken wat er van zijn geloof overblijft. En in dit geval is, we pakken hem alles af en eens kijken wat van hem overblijft eigenlijk. Dat is mooi, dat is heel mooi. Twee minuus. Oh, kom. Zeg, Joep, ingemoede, wat moet jij met de tuin als jouw vader dood is? Wat heb je hier dan nog te zoeken in deze uithoek? Deze rust, waar vind je dat nog? Nou, iets te rustig hoor. De boel sterft uit, hè. Geen winkel meer, de kerk op slot. Het platteland loopt leeg, over een paar jaar woont hier niemand meer. Hè. En dan wordt het hier heel eenzaam. Oh. Ja, het is hartstikke leuk om met Gert Thijs te werken. Het is al de derde keer dat ik dat doe, of de derde keer in een stuk van hemzelf. Het is al de vierde keer dat ik onder zijn regie sta. En ik vind het vooral zo leuk omdat hij als schrijver en als regisseur, maar ook als schrijver, als je repeteert, ook nog aan het stuk blijft werken. Dus vaak zijn dagen dat je repeteert en dan kijkt hij of een scène werkt. Dan denkt hij, nou nee, dat kan ik nog anders doen. En dan komt hij de volgende dag met een nieuwe scène terug. Ja, ik bedrieg jou misschien met andere vrouwen, maar jij bedriegt me met een eind hout. Ik leg het af tegen die muziekpik. Ik ben gek dat ik het met me laat doen. De hobo of ik? De hobo of ik? Nou ja, stel je niet zo aan. Heb jij gedronken? De hobo of ik? Nee. Oh! Die keuze is gemaakt. Het begint oud-testamentische vormen aan te nemen. Wat wordt van mij verwacht? Dat ik het open veld inga om daar persoonlijk in contact te treden met het opperwezen?